Morgen. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom. Mark Rozinga, Blauw-Wit B2. Jeugdleider Koos Kas van B2 van Boetenpost meldt hem in de bestuurskamer van het Louter Blauw-Wit 34. Het is de dag voor de weerhidjoet op deze eerste competitiedag. Binnen de Paskes allejaar wolgildig. Klopt het al, ja? Ik hoop het al. Ik zal straks even controleren, maar ik denk het wel. De skiërsjochter skoot on. Hij zal de spelerskaarten en formulieren aanst controleren. Ik kan als officieel scheidsrechter alleen maar zeggen van geen pas, niet spelen. Maar ik kan me ook voorstellen dat je er, met name recreatief, dat je er af en toe dat er ook wel eens pragmatisch mee omgegaan wordt. En met name als je clubscheidsrechters hebt. En er staat een heel team en de wedstrijd gaat niet door. Ja, dan word je wel eens voor een moeilijke keuze geplaatst. Hè? Wat moet je doen? Moet je die jongens wegsturen of moet je ze laten voetballen? De club zou de laatste weekend de hand vol houden aan het controleren van de Paskes. 10, 15 spelers die nog niet ingeleverd hebben. Dat zijn vaak de slapende spelers die wat later dan in het seizoen binnenlopen. En die pogen dan eerst nog 2 weken niet voetballen. En dan moeten we altijd even naar de registratienummer kijken, want dat is ook klein. Maar dat is FWTQ 386. Die klopt. Fjouwe spelers zonder gildige pas betjut dat de wedstrijd net trok in. Maar de KNVB zult het Safir net komen dit weekend. We verwachten niet dat het grote consequenties zal hebben dit weekend. En had de publiciteit daarmee geholpen dat mensen toch misschien snel nog dat regelen met die spelers passen? Dat zou best inderdaad nog invloed kunnen hebben gehad. Het is natuurlijk de hele week al in het nieuws geweest. En dat heeft, hoop ik, spelers toch nog aan denken gezet om alsnog de foto in te sturen. Zodat ze toch dit weekend kunnen spelen. Dan zie ik jullie straks Prima. op het veld. Oké, tot straks. Alles oké, heren? Ja, dit ziet er goed uit van Blauw-Wit en Buitenpost. Dus we kunnen straks erbij in. Aanvoerder! En dan zitten ze nog aan de kant, ze kunnen al je spelen. Blauw-Wit uit. Altijd lastig.